van harte goedemorgen en welkom bij deze nieuwe aflevering van Mama Tentaki op dinsdag 6 april 2021. Ik ben Clayton Hiwat. Ik wens u nogmaals een gezegende paasdagen. Wie sapsa, maar toch van het STVS Kisa Blessie ete. Mensen, het is vanmorgen bevestigd door het BOG dat de 3 gevreesde COVID-19 varianten aanwezig zijn in Suriname. Dat wil zeggen dat je moest hoorde COVID-19 voorzorgmaatregelen in acht. En als je didn't do dat, dan is het zeker dat je liever een bijdrage voor verspreid aan Takru Siki Disi. We gaan vanmorgen praten met Erik Ceballos. Hij is Chief Technical Advisor van Food Agriculture Organization of the United Nations. En we gaan met hem praten over de Suriname Agriculture Market Access Project SAMAP. Good morning, Mr. Eric. Goedemorgen. Good morning. Okay. How are you? Very good, thank you. Happy Easter to you and to all the audience watching us today. Yes. How you experienced the Easter weekend in Suriname? I think that was one of the peaceful ones over a long time. Okay. Is your first Easter in Suriname? It's the second time, but the first in the COVID context, so it made it special this time. You from the Latin America country, Bolivia. Yes, I'm from so your neighbor. how you spend the day with your family? Yes, we were basically just catching up with some work. SAMAP is a very demanding project, but I took the space on Sunday to spend a little bit of time with my family as well. So this is one of those rewarding days. But now we are back on business. Thank you. Need to run again. That's why you're here in Mountain Taki. Recently, SAMAP launched the second call of expression of interest of matching grant facility. We're going to talk about the second, but before we talk about the second, I want to know how the first call, how was the first call? Well, the first call of proposals that was launched in 2019, and at the early days of 2020, the decisions were communicated to the public, were very successful. We had more than 428 applications that we received for small and large grants. And as a result of those, the projects that were more solid, that had the potential to be supported, were endorsed and approved by the Project Steering Committee of SAMAP, and in total 68 projects were then approved, of which 65 were small grants and 3 were large grants. Those projects cover basically all the country. With the exception of Nikieri, we had projects approved almost in every district. The district of Saramacca was the most active. Farmers there submitted proposals that were very solid, and they got more projects approved there, but that they didn't exclude other regions in the hinterland. For example, in Sipaliwini we had six small projects approved, in the region of Brocopondo, in Para and Maroweine likewise. So we had a fair spread of projects in the first call of proposals. And all of these projects were successful? Yes, well, they were successful in the sense that they scored enough points to be considered. The points were, the projects were evaluated by an independent technical evaluation panel, and those projects demonstrated the 3 things that SAMAP basically supports, which is improve the quantity of the production, the quality of production, and the potential for access to markets. That's why FAO means to held a second call. That's right. The second call of proposals was also an important step for the project, since in the first call we had strong demand from the agriculture sector, but not everybody had a chance to go through. In the second call, the expectations are building up even more. Those that didn't make it in the first call have the chance to apply in the second call now. Those that waited for the second call
are preparing their projects, and those that didn't apply before have also the chance to do it. So the second call is important because it will respond to this very important demand growing up in the agriculture sector. Yeah. What was the progress and how farmers responding to this second call? So the second call is full in steam. We've announced the second call of proposals on the 4th of February on 2021. Yes. Since then, we were very actively engaged in information sessions. We've organized information sessions for the producers, farmers, agro-processors, organizations, community-based organizations, almost in all the regions, in all the districts of Suriname. Farmers were given very detailed information on the criteria of eligibility, what are the investments that are supported by SAMAP, and how they can apply in this second round. More than 400 applicants participated in our information sessions so far, and the enthusiasm is keep growing and growing. 400. Can can FAO support more than 400? Well, Or there are limit? the matching grant facility is a competitive fund. That means that there are some limited resources to be allocated. And because it's a competitive fund, all the projects that will be submitted will compete with each other. And in that competition, of course, the technical merits, the financial potential, and the capacity for implementation will be the criteria that they will be assessed upon. So whether we will have many projects or less projects approved will depend on the quality of the projects. The target, however, of the matching grant facility for the 4 years of the SAMAP project is 200 small grants and 10 to 12 large grants. So at the moment, in the first call, we've already approved 65 small grants. Therefore, in the second call, we have about 140 projects to be supported. And for the large grants, since we approved 3 projects already, now we have space for another 10 to 12 projects, large grants too. Okay. What are the criteria for this second call? Well, the criteria is almost the same like in the first call. There is only one fundamental difference in the second call, which is the possibility for large grants to apply in a partnership between agro-businesses and farmers. Okay. And the big difference is that in the previous call, this partnership required that the farmers are necessarily organized as cooperatives, as associations of farmers. But we've learned in the first call that Suriname is still in the process to consolidate cooperation. Farmers are very individual. Everyone wants to work by themselves. Yes. And the purpose of our project is to help to promote coordination and cooperation. Because of that reason, the adjustment that we introduced now allows farmers, organized or not, to come in partnership with agro-businesses and apply for a grant. That's a big significant difference, and that's where in the second call we've made a few adjustments. And are the farmers open for this opportunity? Yes, we heard Full working together? We heard all over the places where we work. SAMAP has a motto, a slogan that we've developed is Samenwerken in Dutch, which is working together. Yeah. They are aware that you can make an impact and you have a chance to export into international markets only as long as you work together with all the players, all the stakeholders in the value chain, from the production in the field to processing and the transformation, value added of a product and access to markets. So if you bring all these players together, your chances are bigger. And that is what farmers are realizing more and more. And SAMAP brings the opportunity now to consolidate those efforts. Can rice farmers apply also for this call? There are a few exceptions in the context of the SAMAP project. From the early design of the project, this is an initiative funded by the European Union, as you know, and the donor in the past,
the EU has supported strongly other sectors like bananas and rice. And because of those reasons, these two in particular crops are excluded from the priorities of the SAMAP project. Yeah. There are 4 priority value chains, priority subsectors that are supported in the context of SAMAP. One is the sector of fruits, Yeah. Vegetables, roots and tubers, things like cassava, ginger, taro, and what we call non-timber forest products. Those are all those rich products that grow in the forest in Suriname, like Brazilian nuts or other aguara, Yeah. or other products from which so those are Orange. the 4. Orange. Orange is a fruit, and is Yeah. a fruit with potential. So citrus, actually, all citrus fall into the category of. Dus, for example, cassava farmer can work with farmer who is farming ananas. Yes, well, that's the idea. Yeah. Usually, you will see cooperation and collaboration between farmers that have complementarities, Yeah. and their crops complement to each other. You don't grow only one crop in one field. Farmers are smart and they diversify, and Yeah. they have more than one Yeah. product. So we encourage those initiatives in which there are potential for mixed cropping, fruits and vegetables. We heard interesting ideas in that regard. All is about one important thing. If your product is good, it's already a plus. Okay. But the second important thing is if the quality of your product is good, Yeah. then your chances to sell that is even better. But ultimately, if there is no market, if there are no buyers Yeah. in the market for your product, even if your product is the best, then your chances are limited. That is what SAMAP is about, Okay. supporting access to markets, Market, working export. on these 3 categories. Not only exports, but also domestic markets, an important emerging local market. The pandemic of COVID demonstrated that people had made better efforts to produce locally, and you saw in the streets people selling more fruits and vegetables as well. So there is an opportunity to diversify the local economy, and that is also an important market. Okay, when I want to stay by the cooperation of the farmers, if I say a cassava farmer working together with the ananas farmer, so both can apply for the grant. They gonna get the grant separated of each farmer get his own grant. I heard about 5,000 US dollars. Yes, there are. Yes, both gonna get 10,000 US dollars. Not necessarily. Let me explain. Okay. There are 2 windows of funding under the matching grant facility. Small grants with a limit up to 5,000 US dollars. There is also a contribution of the farmers. In the case of the small grants, that contribution is up to 30% of the grant. 5,000. Okay, That 30. is about 30. Okay. That's about $1,500, Yeah. right? And they have to contribute their own contribution. Can be not necessarily in cash. It could be in kind, in nature, as you said in Dutch. Land. Yes, you can choose. Either you put cash or you put your own contribution, like your labor, the value of some equipment, or things that you are putting yourself in the production. For the large grants, the value is bigger. It's up to $300,000, but also the contribution is higher, up to 50%, from which 10% are mandatory in cash. So people need to put in cash, and the 40% remaining in kind or in nature. Now, if a group of farmers, like you were saying, farmers that produce cassava and or ananas, or pineapples, they want to come together, Yeah, right? it's the right word. Yes. Yeah, in English. If they want to come together in applying for a grant,
They can do that under two modalities. If they want to apply for a large grant, then they can have a partnership. They can have a joint venture. And for that, the condition is that the farmer association, the group of farmers, need to have at least 10 farmers active, right? If you want to apply individually, right, then let's say you want to apply only for cassava. You Yeah. can apply for that for a small grant. Then the small grant will give you up to 5,000 US dollars. Now, if you are a farmer of cassava and you are a farmer of pineapple, the two of them come together and want to apply together, Yes. but each for one individual small grant, Yeah. each 5,000, and you say both make 10,000. Yeah. That is not possible, because what we are trying to do here is that the stakeholders, the farmers, develop joint projects. So it's not to promote individualism, but to promote collaboration. And in that case, they can apply together. Instead of a small grant, they can go for 10,000, but as a large grant. The conditions change, but yet the opportunities are there to work together, but in the context of a larger initiative. When we say large grants up to $300,000, it doesn't mean that you have to apply for $300,000. Okay. It could be any value from 5,000 up to 300,000. Okay, that's it's nice to hear. But the assistant of the applicants to prepare for the application, some are helping the farmers because enough of the farmers don't quite understand English, and I heard everything is in English. So how that works? Well, absolutely. Support to applicants is a critical effort that we are doing in SAMAP. I just want to make clear that because I am not very good at Dutch or Sarnantongo doesn't mean that my team doesn't speak the local languages. Yes. They are all from Suriname, and all our information and communication to farmers, producers is in Dutch and in Sarnantongo, and even in some regions where we do not speak the language of those, we have support from other institutions to speak in Saramacan, Aukans, and other languages. Okay. So all the information we make available is in those languages. Your question is very important. Many people feel that to apply for a grant is very difficult or very complex because the forms they are not very familiar with, or they are not used to many questions. But the forms that we've developed are made specifically to help farmers to develop their own thinking and to develop their own projects. SAMAP is a capacity building project. The main goal is to build the capacities in Suriname so they can strive alone and be sustainable. So in this context, we are helping through the forms of the projects farmers to be familiar on how to write their own projects. What is the objective? What I want to achieve? What do I need in terms of resources? How the equipment that SAMAP provides will help to do that. So to do that, we organized workshops all across the region. On 27th of March, we started here in Paramaribo, and every individual that has limitations to understand the questions, that has questions on specific points of the form, or want to expand more information, can come to our workshops. They will be attended or supported by a technical member of our team individually. We provide up to 1 hour support to each individual going through all the detailed questions, and then farmers have the opportunity to come back home, rethink their ideas, and come back to us again if they need further support, because we will do another set of workshops to help them. We, as we speak, are at the moment, my team is in Nikieri, tomorrow is in Coroni, we've already did Paramaribo, Saramaca, Comehuayne, and in this week we will complete with Brocopondo, Para, and Sipaliwini.
all our workshops to help farmers to develop their projects and their proposals. So if anyone is looking at us over there, please call us, contact us, register to these information and workshop sessions because you will get support from some. How many farmers you expect to join the second call? As I mentioned earlier, the expectations are growing and growing very much. Because of the first call, many farmers that applied were not very successful into it. So we expect a large demand, at least the same level that we had in the first call, so about 400, 500 farmers, and it's possible that we will double that number. 1,000. It could get up to that level. It will be very busy for us, but we are happy if we have that level of support and enthusiasm in the community. The important message for all of them is, in the first call, many apply for a grant without putting too much effort in their projects. They thought, just fill in the form and I will receive a grant. Yeah. But this time they are learning that actually we are inviting them to think more specifically on what they want to do and how they want to do it. And because of that, it requires a little bit of time to put your ideas together. We gave them enough time. The close of the call is at the end of April. There's still time from now on. They can be supported by SAMAP. We are facilitating, we are assisting. We don't write projects for them. Okay. They are the owners of their projects. It's their own ideas. They are the experts. We are not the experts. And in that process, we hope that in this second call, we will have also a very solid demand of projects and hopefully better quality of proposals, and this time more likely we will already complete our targets and approve all the targets of the matching grant facility. Yes. What are the direct benefits for the agriculture sector in Suriname? Well, the agriculture sector in Suriname is an emerging sector. Yeah. And when you are in an economy as an emerging sector, there are the three basic things that I mentioned earlier that are essential. If you don't produce in enough quantity, right, then you cannot supply the demand of your products. Yeah. The second important thing is quality, products that will not harm the health of individuals, that meet the standards, local and international. And the third important element is to be able to sell your products in the domestic and external market. Those are the three goals of SAMAP. That is how SAMAP will support the agriculture sector. In these four prioritized value chains, we expect that at the end of the project, we will see increased production of fruits and vegetables in the country, increased access markets for products from Suriname to local and international markets. Yes. We're going to close, Mr. Eric, but my last question is, I have heard that the Coroni farmers cannot qualify because of in-state issues. Is that true? I think that is not correct. That's a misinterpretation and is not true. The SAMAP project has made a big effort to try to understand the reality of Suriname. I understand that the issues of land tenure, property of land, are not only common to Coroni. It's an issue for all the country. Yeah. And because of that reason, we provided alternatives for farmers to provide some proof that they are farmers. For example, not everyone owns the land. Yeah. And if you don't own the land, would you be excluded from SAMAP? No. You have the opportunity to rent land. And if you rent land, you have a document that says, I'm renting this document. You can present that as proof of land. You sometimes have family members, your grandfather, your grandmother, or parents that are giving you the right to work in your land. That's also an acceptable condition for SAMAP. So you don't need to be the owner. You bring the document of your parents saying, yes, I am authorizing my son or daughter to do that. And in communities where this is not possible, we work with the local authorities, the captains, the badges, the gramans. They certify that a person belongs to that community.
and that person is a farmer in that community. And that statement is also acceptable for SAMAC. In Coroni, all of those options are available. Yeah. Even you can go to the LVV resort office and ask for a certificate to confirm that you are from Coroni and you work the land in Coroni there if you don't have any paper. Yeah. And that is also acceptable. So all of those modalities are available for Coronians, for Nicarians, for Saramacans, for Marowainers, from whoever in Suriname. And those are acceptable in SAMAC. The important thing there is that the applicants just need to make a little bit of an effort to get these documents to be submitted together with their applications on time. Yeah, I give you now the opportunity to make a close remark to the farmers. You can look in the camera and talk to the farmers. Well, thank you very much, and Grantani, to everyone for listening this morning. I just want to invite everyone to participate actively in our workshops where we are supporting farmers to develop their proposals, to develop your projects. As I said, we are not going to do that for you, but we will help in understanding the forms that we have put there for farmers to develop their projects. We will be actively engaging in all the districts if COVID does not affect our abilities, but we will be until the 24th of April in all the districts, again, trying to help and support as much as possible your efforts. This is an opportunity, but this is also a joint venture, a partnership between the people of Suriname and the institutions that are supporting this project. I believe that together we can make it work for the good of Suriname, and we are very hopeful about that. So we look forward to seeing you in our workshops in any district. Call us, contact us, and we'll be there for you. Thank you for your explanation, Mr. Eric Ceballos, and success with this second call. Thank you. Thank you very much for the opportunity. Yes. Thank you. Na de break zijn wij terug met Swami.
secretaris van de Vereniging van Exporteurs van Agrarische Producten in Suriname. Gaan wij praten over hoe deze sector het heeft overleefd tijdens de COVID-19 pandemie. Want nou een belangrijk sector voor zorgen dat valuta in Akondre. Dus we hebben hem uitgenodigd om een beetje te praten over vanaf 2020 tot het moment van vandaag. Goedemorgen en welkom bij ons in Mama Tentaki. Ja, goedemorgen meneer Huit, kijkers en luisteraars. Meneer Hiwat. Meneer Hiwat, sorry. Ja, ja. Feigo, Boom. boom is er boom. Ja. Fijnjale paasday. Sweetie, gewoon rustig. Rustig. Bezinnen, hè? Ja, absoluut. Vooral voor de sector. Ja, zeker, absoluut. Want de eerste vraag is, hoe is de export van groente en fruit verlopen tijdens de COVID-19 pandemie? Als we dat moment vanaf 2020 nemen, dat is maart, toen het eerste geval bekend was, tot vandaag. Zoals in diverse sectoren in ons land, is het ook zo dat de agrarische sector, en namelijk ook de agrarische export, de zware klappen heeft moeten incasseren vanwege de COVID-19 pandemie. En dat wil ik illustreren met een voorbeeld. Voor COVID-19 in Suriname zijn intrede deed, maart 2020, Ja. was er een wekelijkse export van rond de 65 ton, 65.000 kilogram aan verse groenten en fruit naar Nederland. Wekelijks. Ja, wekelijks. Na COVID, dus na de intrede van COVID in Suriname, kregen we een afname van het aantal vluchten per week. Hadden wij voor nu ongeveer 8 tot 10 vluchten per week, was het helemaal gedropt naar 1, 2 vluchten per week. En dat heeft zorg gedragen dat onze exporthoeveelheid is teruggevallen naar ongeveer 10 tot 15 ton per week. Een zware terugval. Dus van 55 ton. Nee, van 65 naar ongeveer 15 max. Ja toch? Dus, Ja. dus dan als je een Ja, 50 ton per week minder, ja. dat is zwaar. Ja, absoluut. Oké, maar ik had voor u had ik de vertegenwoordiger van FAO in de studio, de heer Erik Sabalos. En familie Shionu Agesneku Sabon Serefi. Samen is begonnen met een second call. Surinaamse boeren een grant te geven om hun productie te verhogen. En u bent ook nu bij dit gebeuren. Wat zijn de geluiden vanuit het veld? Of hoe kijkt de vereniging van exporteurs van agrarische producten in Suriname naar het project van SAMAP? SAMAP is een goed project. Laat me daarmee beginnen. SAMAP is een uitvloeisel van het 11e EDF, European Development Fund, waarbij een programma wordt uitgezet vanuit de Europese Unie, de lidstaten van de Europese Unie, waarbij ACP-landen, dat zijn de landen in Afrika, Caribbean en Pacific, die dan ondersteuning krijgen. Als uitvloeisel van de 11e EDF heeft Suriname ongeveer een bedrag van 12,8 miljoen euro toegewezen gekregen om de agrarische sector te versterken en verder te ontwikkelen. De FAO die is belast met de uitvoering daarvan. Dit programma is een goed programma voor de agrarische sector. Ik bedoel het ontwikkelen van de primaire productie, het op niveau brengen van de productie en waarbij niet alleen maar gekeken wordt naar de primaire productie, maar ook richting de markt. En dat is de lokale markt, maar ook de internationale markt, waarbij voldaan wordt aan diverse standaarden. Het is een goed project. Dit project is gelaunched voordat COVID in Suriname was en toen was de behoefte er al ter ondersteuning van de agrarische sector. Zoals waarschijnlijk heeft de heer Sabayes het gehad over dat in oktober 2019 de eerste call of expression was. Ongeveer 400 zoveel aanvragen zijn ingediend, waarvan ongeveer 60 plus zijn goedgekeurd. Ik heb vanuit naar ons inziens wel, maar men zal wel zijn reden daartoe hebben. Kijk, wij zijn in het veld actief. Onze bedrijven die werken ook samen met landbouwers. De lidbedrijven, de exportbedrijven, die doen ook zelf ook aan landbouw. Dus we kregen wel geluiden uit het veld. En men vond het zeer teleurstellend, maar dat zou wel zijn reden aan hebben. Daarvoor moet u naar SAMAP gaan om dat min of meer te onderzoeken. Nu hebben we een tweede call of expression en die loopt volgens mij tot eind van de maand. De klacht die wij kregen
is dat er een verzwaring heeft plaatsgevonden bij het invullen van de administratieve last, bij het invullen van de formulieren. Was het voorheen zo dat bijvoorbeeld voor de small grounds tot een bedrag van $5.000 en de last grant tot een bedrag van maximaal $300.000. Als we kijken naar de small grants, moet men volgens mij iets van 14 pagina's invullen. En wat men vraagt bijvoorbeeld, is dat de mensen die de aanvraag indienen, informaties moeten invullen met betrekking tot de gewassen die ze geteeld hebben in 2020, maar ook op hoe groot het productieareaal is geweest. En dat in hectares of in vierkante meter. En wat de opbrengst is geweest. Eén, qua hoeveelheid, bijvoorbeeld hoeveel kilogram heeft men van een bepaald gewas geoogst. En wat de waarde daarvan is. En hoeveel percentage daarvan getypeerd kan worden als verliezen. Als, laten we zeggen, oogstverliezen. En ik kan u wel zeggen, en dat is de veelgehoorde klacht van onze leden, maar ook van de mensen die tegen de landbouwers, die het adresseren aan de exporteurs, is dat zij de data van 2019, van 2020 niet hebben. Kijk, ik kan me best begrijpen dat wil je investeringen plegen, wil je stimulerende maatregelen treffen, wil je equipment, laten we zeggen, schenken via deze matching grant facilities aan de telers, aan de landbouwers, dat je graag wil zien wat het effect is van deze, laten we zeggen, deze stimuleringsmaatregelen over een jaar, over 2 jaar. Dat kan ik best begrijpen. Dus eigenlijk zouden die landbouwers getraind moeten worden om die data bij te gaan houden, waarbij er nu bijvoorbeeld een status quo-opname plaatsvindt en over een jaar en over 2 jaar gekeken wordt. Maar ik kan nu aangeven dat de klacht die wij krijgen, dat mensen die informatie niet hebben over 2020. Nota bene was 2020 een COVID-jaar. En dat heeft een enorme slag gehad ook op de productie van agrarische producten. Heel veel telers, ook telers die leveren voor exportbedrijven, vooral telers die leveren voor exportbedrijven, die waren genoodzaakt om hun gewassen op het veld te laten staan, omdat er geen afname was. En onze lokale markt, die was totaal overspoeld geraakt. We kennen de omstandigheden in de maanden april, mei, juni, juli. Overal langs de weg zag je standjes van mensen die agrarische producten ten verkoop aanboden. Dus wat dat betreft is het gewoon een zware administratieve verzwaring. En ik denk dat daarmee waarschijnlijk het doel niet nagestreefd wordt. Dus, maar we kijken uit. Men gaat ondersteuning bieden bij de aanvraag en bij het invullen van de formulieren. We hopen gewoon het beste, omdat deze faciliteit die vanuit het 11e EDF aan Suriname gegund is, dat we wel hopen dat die landbouwers, de telers in alle districten, ook in het binnenland, in aanmerking kunnen komen. Ja, de VJAPS heeft zich ook kritisch geuit richting de regering, want jullie spreken de afkeuring uit over de nieuwe valutamaatregelen die per 1 maart 2021 zijn ingegaan. Waarom? Ik wil even een terugblik werpen. Ja. Volgens mij maart 2020 was deze discussie ook gaande in de Nationale Assemblée. Toen hadden we een andere coalitieregering en ook een andere samenstelling in het parlement. Volgens mij in de vroege ochtend van 21 maart is er een wet aangenomen. De valutawet van 2020, laten we het maar zo noemen. Ja. Wij hadden ons toen ook publiekelijk uitgesproken tegen de maatregelen die toen waren vastgelegd in het wetsvoorstel en ook die geïmplementeerd zouden worden. Wij hadden toen ook aangegeven dat de maatregelen met betrekking tot het verplicht inwisselen tegen de centrale bankkoers zou zorg dragen voor vernietiging van de exportbedrijven, van de agrarische exportbedrijven. Hoor. Dat wil ik wel sterk aangeven. Wij hadden toen duidelijk onze kanttekeningen geplaatst. Er werd toen met ons contact opgenomen door mensen die toen behoorden tot de oppositie. En die vroegen ons van, wat is jullie argumentatie? En we hebben dat duidelijk gemaakt. En men kwam ook daarmee in het debat, in het parlementaire debat. Dus wij zijn niet vandaag opgestaan en hebben gezegd dat we tegen die valutamaatregelen was. Toen al. We zijn zeer verbaasd dat de nieuwe coalitie, de nieuwe regering, ook gekomen is min of meer met deze maatregelen. En inmiddels ook geïmplementeerd heeft. De monetaire autoriteiten. En dat is het ministerie van Financiën, de Centrale Bank van Suriname en de Deviezencommissie hebben aangekondigd eind februari dat per 1 maart er enkele maatregelen zijn doorgevoerd. En ik wil het even noemen. 1, de repatriëringmaatregelen, dat exporteurs en alle
verdiensten moeten repatriëren naar Suriname. Daar zijn wij voorstander van. Ja. Wij zijn voorstander dat alle verdiensten uit exporten terug moeten vloeien naar de Surinaamse samenleving. Ja. Daar zijn wij voorstander van. Ja. Onze leden doen dat al. Men kan het nagaan bij de banken en we zien dat de bedragen binnenkomen op de lokale bankrekeningen. Dus geen probleem daarmee. De tweede maatregel is dat van de ingekomen bedragen, en zo is het ook opgenomen in de maatregel die gepubliceerd zijn door onder andere de autoriteiten waarover ik het net had, de 3 autoriteiten, is dat de ingekomen bedragen, dat daarvan 30% verplicht moet worden ingezet tot de vastgestelde koers van de centrale bank. Dat noemt de zogenaamde retentieregeling. En wij zijn wel daartegen. Wij zijn niet tegen het verplicht inwisselen, maar wij zijn wel tegen het verplicht inwisselen tegen een lagere koers. Omdat, Dus tegen de koers van de centrale ja, bank. tegen de koers van de centrale bank. Omdat alle kosten in Suriname niet gebaseerd zijn op de centrale bankkoers als u inputs wil aanschaffen. Bijvoorbeeld zijn al die prijzen gebaseerd op de koers, de straatkoers. De zwarte Dus, marktkoers. ja, ik noem het gewoon straatkoers hoor. Waarom die zwarte markt? Nee. Ik wil geen kleur verbinden aan iets. Oké. Dus daarom zeg ik straatkoers. Straatkoers, oké. Ja, dus, en daarmee benadeel je de exporteur, omdat de prijzen gebaseerd zijn op de straatkoers. En we hebben het ook aangegeven met een voorbeeld. We hebben een gesprek gehad met de minister van LVV, waarbij we die breakdown hebben gepresenteerd. Bijvoorbeeld als u bijvoorbeeld een exporteur 5000 kilogram aan verse groente en fruit exporteert, dat door deze maatregel 98% van zijn bruto marge wordt afgerond door deze maatregel. Willen we dat? Ik denk het niet. We moeten juist die productie en die export stimuleren. En nota bene is deze maatregel verschrikkelijk discriminerend. Want wij vragen aan de overheid, wat is uw valutaverdienbeleid? En daarvan is export een onderdeel van. Want het zijn niet alleen maar de exporteurs van groente en fruit en van hout en goud, maar je hoort wel de exporteurs van groente en fruit, omdat de maatregelen zeer nepend en zwaar ingrepen in de bedrijfsoperatie van de exportbedrijven van verse groente en fruit. Er zijn zoveel bedrijven die valuta verdienen. Banken verdienen ook valuta. Want onze leden hebben leningen in valuta bij banken en die lossen ze ook af in valuta. Er zijn accountantskantoor, belastingconsulenten, er zijn ingenieursbureau, architectenbureau. Zoveel bedrijven die ook valuta verdienen. Die zijn niet onderworpen aan deze maatregelen. Ik wil wel duidelijk zeggen, ik wil niet zeggen dat zij ook onderworpen moeten worden aan deze maatregelen. Je moet juist beleid ontwikkelen om deze bedrijven te stimuleren. Dat ze in plaats van dat ze meer gaan verdienen, dat ze meer valuta gaan verdienen. En dat er meer bedrijven komen die valuta gaan verdienen. Want dat gaat Suriname uit die financieel-economische crisis helpen. Ja. Dus wij zijn tegen die maatregel, omdat uiteindelijk dit de export van agrarische producten zal vernietigen. En jullie hebben ook aangegeven dat er een nationaal exportbeleid ontbreekt. Ja, dat is onze mening. Maar hoe komen jullie tot die conclusie? Ik heb dat aangegeven met het voorbeeld. Ik bedoel, als je een nationaal exportbeleid hebt, zult u nooit met zulke maatregelen komen waarbij een onthoofding plaatsvindt van de agrarische exportbedrijven. U zou juist die bedrijven moeten stimuleren. U zou juist ervoor moeten zorg dragen met uw beleid dat de bedrijven concurrerend kunnen optreden op de internationale markt. We opereren niet op de nationale markt, we opereren op de internationale markt waar de concurrentie moordend is. Ja. Er is een daling van export ongeveer 50 ton nu per week. Nu zien we dat COVID-19 er komt een beetje hoe COVID-19 zich ontwikkelt, want er is een vaccin, mensen laten zich inenten, dus mogelijk komt er een beetje versoepeling. Hoe gaan jullie dat bedrag van 50 ton in de toekomst weer brengen, of van 15 ton weer brengen naar 65 ton per week? Ja, absoluut. Kijk, Het aantal. ja. Kijk, wij hebben niet alleen maar de maatregelen van de overheid bekritiseerd met betrekking tot de valutaregeling, de toeimaatregeling, met betrekking tot, en met name met betrekking tot de retentieregeling. We hebben ook tegen die overheid gezegd, via een publicatie van overheid,
komt u met een nationaal exportbeleid, een nationaal valutaverdienbeleid, maar laten we een commitment aangaan. Overheid laten we een commitment aangaan. Na eventuele normalisatie, even de buiten gelaten over het nieuws wat we gisteren hebben vernomen hoor. Ja. We zagen een stukje normalisatie opkomst. Wij als exporteursvereniging zijn blij daarmee. Ja. We hopen te gaan terug naar die 65 ton, maar we willen een commitment aangaan met de overheid. De overheid treft de juiste maatregelen samen met ons. Laten we gaan naar 65 ton per week. Maar laten we een target afspreken dat we bijvoorbeeld gaan naar 100 ton per week. Ja. En over 2 jaar nog 150 ton per week. Wat beoogt u daarmee? 1. Dat de exporteurs meer gaan exporteren. Dat betekent dat hun eigen productie zal moeten toenemen. Maar ook de productie van hun outgrowers. En dat betekent meer werk, meer verdiensten lokaal, meer exportvaluta. Ik bedoel, meer inkomsten voor de staat. Laten we daarmee werken, maar komt u niet met maatregelen waarbij u die exportbedrijven vernietigt. En het is onbegrijpelijk, omdat de mensen die nu deze maatregelen introduceren, een jaar terug de mening die wij verkondigden hadden geadopteerd. Ja, hoeveel verdienden we wekelijks dan met 55 ton export? Tussen de 1 en 1,5, laten we zeggen rond de 1,5 miljoen euro En per maand. per maand. Dus alle exporteurs. Ja, En die lid zijn van VIAPS hoor. die lid zijn van Ja. VIAPS. Dus eigenlijk, dit bedrag is eigenlijk geregistreerd. Want er zijn ook exporteurs die buiten VIAPS zitten en ook exporteren. Dus dat bedrag is eigenlijk meer. Ja, zo meer. Ja, dat is meer. Maar heeft u die cijfers van de niet-leden van Nee, die VIAPS? cijfers heb ik niet, maar ik denk dat die cijfers wel beschikbaar zijn, omdat onze leden exporteren gewoon via de formele weg, via zanderij, via onze internationale luchthaven. Dus alle gegevens zijn gewoon beschikbaar. Die zijn beschikbaar bij het ministerie van LVV, die zijn beschikbaar bij de douane qua hoeveelheden, die zijn ook beschikbaar bij SAX, Suriname Air Cargo Services. Ja. En die zijn allemaal beschikbaar Dus qua de- hoeveelheden. Ja, Er is wel een verschil. ja. Kijk, het is namelijk zo, onze leden exporteren geen waspoeder. Die produceren geen waspoeder, dat wanneer er een bepaalde ontwikkeling op de markt is, dat je zegt, ik sla het even op voor 3 maanden en dan kijk ik daarna. Ja. Wij werken met verse groenten en fruit. Ja. Op het moment dat u van dat plant, een bepaald gewas, weet u dat u over een aantal weken gaat oogsten. U maakt een planning. Op het moment dat u geoogst hebt, is er een spanne van 36 uur van het moment van oogsten dat het bij de afnemer in Nederland moet zijn. Ja. Dus er is geen proces van, ik kan even iets achterhouden, ik kan wachten even en ik kan lukken te apprijzen. Nee, je moet handelen. En dat komt nu bij, in die nieuwe regeling, valutaregelingen, zal de douane ook een belangrijke rol spelen bij de waardevaststelling om, zoals men zegt, vervuiling te voorkomen, om de factureren enzovoort te voorkomen. Maar ik wil u wel één ding zeggen. De keten, de waardeketen van de agrarische export, vanaf productie, oogst, tot behandeling in de packinghouse en transport, moet je voldoen aan strikte veiligheidsvoorwaarden. En wat we te maken hebben, ik bedoel, als een van die schakels daarbij niet optimaal functioneert, hebben we een probleem. Is het direct een effect op de kwaliteit van de groente en fruit? Om maar even iets aan te nemen. Als er een vertraging is van een vlucht, hebben we een probleem. Als bijvoorbeeld de temperatuur in het vliegtuig niet goed geregeld is, heb je direct een kwaliteitsverlies. Als onze groenten en fruit worden afgekeurd in Nederland, omdat er bijvoorbeeld insecten in voorkomen die niet toegestaan zijn om, laten we zeggen, die mee mogen gaan, u kent het verhaal, is ook actueel, dan worden die dingen afgekeurd. Die schade komt op het bord van de exporteur. De exporteur heeft wel de landbouwer in Suriname uitbetaald, heeft wel de vrachtkosten voorgeschoten, toch? En die krijgt hij niet terug van de afnemer wat betreft de afkeuringen. Dan moet hij daarin komen. Nog iets anders. Als er bepaalde kwaliteitsverlies heeft opgetreden, ik noem maar wat. Tijbat is een beetje vergild geraakt. Ja. Het zou je aanvankelijk geprijsd hebben, ik noem maar wat, voor 1,75 US per kilo. Ja. Gaat hij in onderhandeling met de afnemer van innemend, al is het maar voor 50 cent. Ja. Toch? Om dat Dus verlies die te compenseren. onderhandeling krijg je. Ja. En daar is de douane helemaal niet aan de orde. Een ander belangrijk punt is, wij moeten de vrachtkosten vooraf betalen. De boxen die we gebruiken, moeten ook in valuta betaald worden. De dozen, alles. De vrachtkosten worden in valuta betaald. Die moeten wij betalen vooraf het vliegtuig vertrekt. Anders gaat die lading niet mee. Mogen wij SRD's betalen?
Nee, toch? En dan gaat u 30% van ons afroemen. Is toch oneerlijk? Is toch onrechtvaardig? Ja, ja. En nog een bij tegen... Maar hebben jullie deze knelpunten wel besproken met de regering? Ja, wij hebben... En wat Kijk, is de houding van de regering? kijk, de wijze hoe dat verhaal naar buiten wordt gebracht, kan het idee postvatten bij de samenleving. Jongen, die exporteurs willen niet meewerken. Ja. Terwijl dat is het niet zo. Daarom hebben wij de informatie met betrekking tot dit vraagstuk direct publiekelijk gemaakt. Ja. Zodat de samenleving ook notie neemt van waarom de exporteurs, de leden van VEAP, tegen die verplichte inwisseling van 30% zijn voor die van die maatregelen. We hebben het ook direct publiek gemaakt. Dus sowieso zijn de autoriteiten op de hoogte daarvan. Nota bene hebben wij inmiddels al een gesprek gehad met de minister van LVV, waarbij wij onze breakdown hebben gepresenteerd. Er gaat een gesprek komen met de monetaire autoriteiten. Wij zijn nog wachtenden. Maar wat wij wel vinden, is overheid. Wij klagen al een jaar over deze maatregelen. Ze zijn op de hoogte hiervan. Ook in november, toen het werd aangekondigd, hebben wij ons stem laten horen. Maar men is niet met ons in overleg getreden. Absoluut niet. In de media wordt wel gezegd, ja, we hebben gesproken met stakeholders, maar niet met de Vereniging van Exporteurs van Agrarische Producten in Suriname. Absoluut niet. Ja. Tot slot, u bent ook ondervoorzitter van de VES. En ik kan u niet hier hebben en u de vraag niet stellen hoe de VES kijkt naar die laatste rating die Fitch heeft gegeven aan Suriname. Teleurstellend. Het was wel te verwachten. Fitch heeft ons gedowngrade. Als we kijken naar de langlopende schulden, hebben we een downgrade gehad van de C-status naar de restricted default status. De kredietwaardigheid van Suriname is op de korte termijn is gesteld op C. Dat geeft aan dat Suriname niet in staat is zelfstandig haar schulden af te lossen. Dat is geen mooi verhaal. We hebben dat ook een paar maanden terug gehad. Maar als morgen de overheid een akkoord heeft gesloten met IMF en ook een akkoord heeft gesloten met de obligatiehouders van de twee Oppenheimer-leningen, verwachten wij wel dat we weer een upgrading zullen krijgen. Wij hopen dat de regering gauw tot de overeenstemming komt. Zeker met de schuldenaars, zodat wij wat meer ruimte hebben. Dus wij hopen dat daar een snelle oplossing komt. En ook dat er snel een akkoord gesloten wordt met IMF. Ja. Maar zeer triest. Ja, de regering verwacht aan inkomsten 10 miljard, maar 9 miljard moet naar schulden gaan. Dus we hebben maar 1 miljard over om de staatshuishouding op peil te houden. Hoe zou de regering, met name de Vereniging van Exporteurs van de agrarische sector, kunnen helpen om een wezenlijke bijdrage te leveren aan de staatskas? Om dat bedrag van 1 miljard verder te verhogen. Wat zou de regering, want u heeft net al een paar zaken aangehaald, maar op korte termijn, middellange termijn en lange termijn? Kijkt u, sowieso moet de regering nalaten maatregelen te treffen die de productie schaden en die de export schaden. Vandaar ook mijn uiteenzetting net over die valuta maatregelen. Ja, dat is Dus één. sowieso moet je geen maatregelen treffen. Maar los daarvan, meneer, de andere maatregelen hebben ook gezorgd voor een ongunstige productieklimaat. Als ik maar noem de verhoging van de brandstofprijzen. Als ik maar noem de prijsverhogingen in de winkels. Ik bedoel, elke burger raakt daarmee geconfronteerd. En ook de productiesector en zeker de producenten die agrarische producten. Of het nu gewassen zijn, of het nu dieren zijn, of die in de visserijsector zijn. Ja. Alle producenten die actief zijn in de landbouwveeteelt en visserijproductie, hebben te maken met de omstandigheden, met de negatieve effecten van de diverse maatregelen. Dus de overheid moet sowieso de ondersteuning bieden. Une biggie. Dus we bedelen niet bij de overheid van overheid jep uno. Ja. Wat we wel vragen en laten we eisen als samenleving. Niet alleen maar die producenten, maar eisen als samenleving. Overheid ondersteunt de lokale productie. Overheid ondersteunt dat we kunnen exporteren en meer kunnen verdienen. Maar overheid zorgt ook ervoor dat wanneer er een calamiteit is, COVID heeft ons gewezen, dat wanneer de grenzen dichtvallen, onze lokale producenten wel in staat zijn om ons volk van voedsel te voorzien. Of van veilig voedsel te voorzien.
Dus sowieso, wat zijn de maatregelen? Een van de grootste problemen in de agrarische sector is agrofinance. Ja. Het is verschrikkelijk moeilijk voor Heeft agrarische... maar 1 minuut. Ja, Ja, het is op verschrikkelijk best, moeilijk voor agrarische bedrijven om aan financiering te komen. Het is toch zeer triest. Eigenlijk zou ik een ander woord willen gebruiken. Maar het is onkan Ja. dat agrarische bedrijven hun huis en per se van 150.000 US-dollar als onderpand moeten stellen voor een 50.000 SRD-lening. Voor een 3.000, 4.000 US-lening. Omdat ze de oogst moeten binnenhalen. Die op de lokale markt en op de export. Dus agrofinance is een belangrijke voor. Je kunt toch niet agrofinancieringsaanvragen gaan beoordelen, net wanneer u waarschijnlijke autofinanciering beoordeelt. Absoluut niet. Dus daarin moet men inkomen. Er moeten garantiemiddelen beschikbaar worden gesteld. Dat ding van onderpand. Even kijken, het binnenland van Suriname. De meeste mensen in alle dorpen zijn actief in de agrarische sector, in de productie. Maar zij kunnen niet een kleine lening nemen om bijvoorbeeld boottransport te betalen. Ja. Omdat de mannen op onderpand, dat zijn collectieve gronden. Oké, Weet je, maar- dus daarin moeten, dat is het belangrijkste, want de Surinamer, Ja. die Surinamer is verschrikkelijk ondernemend. Ja. Stimuleert hij dat? Stimuleert hij het ondernemerschap bij de Surinamers? Ook de mensen die in huisvlees zitten, de kleine landbouwers. Maar dan moet u wel met de voorziening komen. En de overheid zal daarin alleen een helpende hand kunnen bieden. Dankjewel, meneer Girdari. Het is al 9 uur geweest, dus we moeten afsluiten. Jammer, maar succes. Ja. En we kijken uit naar de gesprekken die uw organisatie gaat voeren met de regering. Om meer duidelijkheid te krijgen als het gaat om de maatregelen en als de regering de maatregelen gaat herzien. Ja, we kijken uit naar de uitnodiging. Als Surinamers moeten we samen eruit komen. Het is ons land. Wij moeten werken voor ons land. En wij zullen de mensen zijn die dat land tot verder hoogte zullen brengen. Dus we hopen dat de regering oor heeft naar onze kanttekeningen en de pijnpunten die we hebben aangekaart. En dat men moedig is om die maatregelen terug te draaien. Dankjewel. Dit was het voor deze aflevering van Mama Tentaki op dinsdag 6 april. Met Baru en Odi. Stay safe. Hoor de COVID-19 voorzorgmaatregelen in acht. Want Irekba dat de 3 varianten de in Suriname. Maar blijf kijken naar de STVS, want later op de dag hebben wij meer actualiteiten. Tot morgen bij een nieuwe aflevering van Mama Tentaki.